gotta keep up the pace. In de vorige PACE video tutorial heb je kunnen zien hoe je de navigator, de eigenschappenbladen en de gegevensbladen kan bedienen met de muis en met het toetsenbord. In deze PACE video tutorial willen we laten zien hoe je de gegevens in een gegevensblad kan filteren en sorteren. Ook worden de navigatietabpagina's, snelkoppelingen, selecties en zoeken besproken. We hebben een gegevensblad gekozen met veel objecten. We beginnen makkelijk. Je kan gegevens in het blad oplopend of aflopend sorteren op basis van de inhoud van de geselecteerde kolom. Dit doe je met de commando's, oplopend en aflopend. Deze vind je door met de rechtermuisknop het snelmenu van de betreffende kolom te openen. Ook vind je deze in de ribben. Om een filter in te stellen op basis van de inhoud van de geselecteerde kolom, open je een van de tekstfilters. Ook deze vind je in het snelmenu van de betreffende kolom en in de ribben. Na het invoeren van de filterwaarde, klik je op Return, om het filter toe te passen. Houd er rekening mee dat de tekstfilters hoofdlettergevoelig zijn. Onderaan zie je of er op dat moment een filter is toegepast, en hoeveel regels de huidige selectie bevat. Er kunnen meerdere tekstfilters op meerdere velden gelijktijdig worden toegepast. Helaas hebben niet alle kolommen tekstfilters. Dit geldt bijvoorbeeld voor uitgegrijsde en berekende kolommen. In die gevallen biedt het geavanceerde filter uitkomst. Het geavanceerde filter vind je in de ribben. Dit filter kun je kennen als je bekend bent met Microsoft Access. Er is online veel informatie over het gebruik van het geavanceerde filter te vinden. Nadeel van het geavanceerde filter is dat men moet weten welke namen intern aan de PACE-velden zijn toebedeeld. In dergelijke gevallen is het nuttig om contact op te nemen met een PACE-beheerder. Na het invoeren van de verschillende filtercriteria, kan je het filter toepassen door Apply Filter te kiezen. Het filter kan uitgeschakeld en ingeschakeld worden met toggle filter. Met deze kennis, en die uit de vorige PACE video tutorial, kun je de kolomvolgorde, de kolombreedtes, de filtering en de sortering naar je hand zetten. Al deze instellingen verdwijnen echter als je naar een ander gegevensblad of een ander eigenschappenblad navigeert. Je kan dit voorkomen door een nieuwe tabpagina te openen en van daaruit verder te navigeren. Echter, deze instellingen zullen alsnog verloren gaan wanneer PACE wordt afgesloten. Je kunt er echter ook voor kiezen om het gegevensblad inclusief alle aangebrachte instellingen op te slaan, als een persoonlijke snelkoppeling. Het commando Add Shortcut vind je in het contextafhankelijke snelmenu van de navigator. Contextafhankelijk wil zeggen dat de inhoud van het snelmenu afhankelijk is van je positie in de navigatiestructuur. De opgeslagen persoonlijke snelkoppelingen zijn terug te vinden onder de tabpagina Snelkoppelingen. Klik allereerst op je inlognaam. Klik daarna op een snelkoppeling, om deze op te roepen. Of klik op het rode kruisje, om een snelkoppeling te verwijderen. Of klik op de blauwe floppy, om de snelkoppeling te overschrijven met gewijzigde filter- en kolominstellingen. Dubbelklik op de omschrijving, om de snelkoppeling te hernoemen. Ga naar de tabpagina, Navigator, om de oorspronkelijke plek in de navigator op te roepen. De eerder genoemde filtermogelijkheden hebben als eigenschap dat je geen resultaten kan verwachten die normaal al niet worden getoond in een folder. Soms wil je echter een selectie uitbreiden naar bijvoorbeeld alle apparaten, alle kabels of alle CNM-signalen. Daarvoor is de navigatietabpagina Selecties uitermate geschikt. De selecties die de navigator maakt, worden op deze tabpagina weergegeven als keuzes in een aantal keuzelijsten. Maar de keuzelijstrelatie biedt ook de mogelijkheid om alles te selecteren.
De commando's die normaal gesproken geactiveerd worden vanaf het snelmenu van de navigator, zijn op de tabpagina Selecties, beschikbaar via de commandknop. Bij het gebruik van deze commando's dient enige voorzichtigheid in acht te worden genomen. De kracht en reikwijdte van deze commando's is namelijk enorm, en daardoor ook riskant. In theorie kan je zo in één klap alle apparaten verwijderen, alle documenten printen, alle kabels uitgeven, noem maar op. Als laatste hebben we de zoektabpagina voor het zoeken naar objecten. Na selectie van het objecttype en van het PACE-projectnummer kan hier op basis van een zoekcriterium een lijst met objecten worden opgevraagd. Het zoeken gebeurt op basis van de naam en de omschrijving van de objecten. Selecteer een object in de zoekresultaten om het eigenschappenblad te openen. Ga naar de tabpagina Navigator om de oorspronkelijke plek in de navigator op te roepen. Er zijn al diverse navigatiemogelijkheden de revue gepasseerd. Er is echter nog een interessante mogelijkheid, specifiek toegespitst op het zoeken naar apparaten, kabels en extra behoeftes. Deze mogelijkheid vind je in het contextafhankelijke snelmenu van de navigator, op de folder apparaten, kabels en extra behoeftes. Tevens is deze mogelijkheid aanwezig op uitgegeven apparaten, uitgegeven kabels en uitgegeven extra behoeftes. Als voorbeeld nemen we de functie Device Selection. Deze functie opent een Flex Report dialoog. Dergelijke dialogen zullen we later ook terugzien als we rapporten gaan maken. Ieder Flex Report dialoog bevat een flinke lijst met filtervelden. Veel van deze filtercriteria zijn niet of moeilijk met de andere filterhulpmiddelen te realiseren. Laat een filterveld leeg als je geen filtering wilt op een bepaalde eigenschap. Vul een filterveld met een waarde als je een filter wilt op een bepaalde eigenschap. Een voordeel van de Flex Report dialogen is dat de filters niet hoofdlettergevoelig zijn. Vaak kun je in de filterwaarden wildcards of sterretjes gebruiken. Een filterwaarde B-sterretje levert bijvoorbeeld alle waarden op die beginnen met de letter B. In de oranje velden zijn complexe filtercriteria mogelijk. Klik na het instellen van de filtercriteria op de OK-knop. De selectiestappagina wordt nu geactiveerd en het gefilterde gegevensblad wordt getoond. Ten slotte, bedankt voor het kijken naar deze PACE videotutorial. Er valt nog heel veel meer te vertellen over filteren. Een opsomming zou bijzonder slaapverwekkend zijn. In onze volgende PACE videotutorial volgt een algemene uitleg over het bewerken van gegevens. En vooral, wat is autorisatie en wat is gegevensvalidatie?